Reizigers naar Skilge weten de EVT alweer goed te vinden. Zo'n week vaart de 14 weer. 2 maanden lang kregen de EVT een vaarverbod, maar de rechter had bepaald dat ze weer varen maaien. Het is mooi dat we weer varen en bezig kunnen zijn met datgene waar we het voor doen. En waar doe je hem dat voor? Nou, natuurlijk voor de toeristen hè, en natuurlijk voor het eiland. En ja, de reacties zijn ook geweldig hoor. Mensen die lang in spanning hebben gezeten. Toch wel weer een hele schare vaste reizigers ook, die we vorig jaar allemaal aan boord hebben gezien. En die allemaal met kleine leuke presentjes aankomen en kleine aanmoediging dingetjes. Dus ja, het is wel hartverwarmend. Het warmzien tussen de reizigers en het personeel is hartelijk. Ja, een goede band, ja. Ben je blij dat ze weer varen? Ja, wel, ja. Wij zijn er blij om, ja. En we hebben daar een hele positieve ervaring mee. Het is een beetje thuiskomen met de EVT. Gezellige boot, leuke mensen. Ja, maar ik ga ook net zo goed met doeksen, daar ga ik ook wel mee. Bij het Europese Hof rint nog een rechtszaak over het personenvervoer naar de eiland, maar intussen minder expecteren maar de verschillende partijen. De hoop is dat ze er onderling uitkomen. De EVT wil wel meer varen als dat ze nou doen. Als de collega, wat hij dus vorig jaar aan heeft gegeven, graag wil verzoberen omdat hij in de verliesmodus zou draaien. Ja, dan zijn wij bereid om daar natuurlijk een invulling aan te geven. Dus die gesprekken willen we daaromtrent ook wel aangaan. Dus als die ruimte door de collega gegeven wordt, ja, dan zullen wij zo goed daar invulling aan geven.